Hey, met Danny. Alles hier ligt om een vergrootglas. Dus elk foutje, dat wordt boem. Wij moeten lekker hun 3 bedrijven. Hebben gezien? Weet je waar ik nou echt naar op zoek ben? Hoe doen nu die topondernemers, atleten, artiesten, hoe zetten zij er nou allemaal zo succesvol neer? Kijk gewoon altijd vooruit, zo ver mogelijk. Ja, laten we daar nu naar op zoek gaan. Hoe doen die mensen dat? Top, thanks. Gaan we doen. Vandaag zijn we in New York, onderweg naar Gary Vaynerchuk. Hij investeert onder andere in Twitter, Facebook. Hij is een auteur. Daarnaast is hij nog een public speaker. Deze man, ik heb er heel veel zin in. Kijk met me mee, ik ga er nu heen. Gary, wow, good to be here, man. Great to be here. Yeah, what a place. Thank you, my friend. Not too bad. This is the head office, right? This is the head office. Yeah? Yes. Okay, but you're an entrepreneur, Yes. investor, Yes. author, Yes. public speaker, Yes. your own sneakers. Wow, That's man. the best of the whole bunch. What do you do? I think this is being an entrepreneur. But yeah, man, if you told the 42, if you told the 24-year-old version of me that I would be getting paid millions of dollars to be the face of a sneaker, I would have laughed you out of my liquor store. Yeah. How it's possible? I think it's possible because the internet is unbelievably underestimated. Yeah. This is a very important point. I do not believe anybody, including its biggest advocates, are actually giving the respect to the fact that the internet became real life and real life became secondary. Yeah. And that's like uncomfortable for some. Yeah. What I mean by that is attention. Attention is the absolute asset of the world. And what do you mean exactly with attention? Well, why does FIFA make an unbelievable amount of money during the World Cup? Because every 4 years, the entire world pays attention to something. Mm-hmm. And if somebody's wearing a sponsorship logo, if there's commercials during it, if there's events in 8 towns in Russia, there's money to be made. Without that attention, if nobody was watching, Cristiano Ronaldo would not make $100 million a year plus. A businessman 20 years ago wasn't famous. No? The internet is grossly underestimated. How did it all start? How it started is how it is today. From the lemonade stand to the sneaker it's very simple. I've always been a salesman and a businessman. It's now called an entrepreneur. I was in Edison, New Jersey. I was born in Belarus, in the former Soviet Union. Yeah. I immigrated to the US, lived in Queens, then in Jersey, very humbly. We grew up, poor, we didn't have any money, and then we became a middle-class family, upper middle class, but my parents spent money like we were still poor because they were immigrants. Lemonade and baseball cards were my 2 big passions. You sold that, right? When you were 30, 40 years old? When I was 13, 14 years old, this card, there's 4 of them. There's 4 of these cards here. This is Frank Thomas. He's a Hall of Fame baseball player. Yeah. And this is his 1990 rookie card in a set called Leaf, which was the hottest. Mm-hmm. This was like the card that represents the moment when I was most in it, 13, 14, 15 years old. You were a real hustler at that age? Yeah, I was a real hustler even before that, selling pencils and lollipops and lemonade and gambling and whatever the fuck it took. I was a hustler. And I was an entrepreneur and a business kid when that wasn't cool. In America, A is good, F is bad, and A, B, C, D, F. You can see here, I was a terrible student. Yeah. When in the 80s and 90s, going to school was the only way out. Yeah. When I was coming up, school. If you didn't go to Harvard or Cambridge, or you were finished. You were garbage. Yeah. So my whole life was told I was gonna lose because of that.
Mooi hoe Gary het beschrijft. Het draait allemaal om hoe je ergens aandacht op vestigt. Dit zet mij ook wel weer aan het denken. Ook met name hoe het internet nog steeds onderschat wordt. Wie er momenteel goed gebruik van weet te maken is topvoetballer Wesley Sneijder. Die brengt momenteel zijn eigen cryptomunt op de markt. Jullie zijn echt gericht op... Ja, we zijn gericht op sport, dus we willen echt zeg maar, ook de publiciteit, weet je wel, willen we ook halen echt uit de sport. Ze zijn achter de schermen daar bijna 3 jaar mee bezig geweest, met die hele munt. En nu zijn we listed. Dus we komen echt op de markt. Hoe ga je dat groot maken of hoe gaat dat? We hebben een samenwerking met 433. Die kunnen het aanjagen, groot bereik. En ja, zo hebben we meerdere samenwerkingen om uiteindelijk, toch als je op de markt komt, dat je gelijk boom, weet je, dat je er staat en dat iedereen eigenlijk benieuwd is naar jouw munt, weet je. Tuurlijk, er komen meerdere, er komen concurrenten, weet je, dat is in alles, weet je. Maar hoe ga je onderscheiden dan? Je moet je onderscheiden in het begin, weet je. Het hele platform, het moet allemaal goed zijn, weet je. Er moeten geen vraagtekens aan zitten, weet je. Je moet een duidelijk verhaal hebben. Nou ja, dat zullen wij, als wij naar buiten komen, zal het heel duidelijk zijn. Ja, heel tof man. Dus, En dat is mijn eigen munt. Dus gewoon je eigen, ik ben co-founder van die V-Sport-coin, zeg maar. En verder qua ondernemen, want je hebt natuurlijk een fantastische voetbalcarrière. Hè? 133 interlands, noem het allemaal op. Nee, en dan ga je toch nadenken over je toekomst. Weet je? Als je op een gegeven moment een leeftijd bereikt van dat je weet van het moment is bijna daar. Wat ga je doen? Wat ga je doen? Kijk, ik ben wel heel erg ondernemend ingesteld. Ja, dat zit eigenlijk altijd al? Altijd. Ik was echt bezig met kleine dingetjes, weet je wel, om uiteindelijk iets beter te hebben wat iets fantastisch is. En wat dan bijvoorbeeld? Wat heb je ik zat meer, in het begin zat ik echt te denken in het vastgoed en dan dacht ik van weet je, dan koop je dat en dan koop je nog een appartementje, dan koop je nog een appartementje. Ja. En dat is eigenlijk niet mijn ding. Ik wil iets, ik heb altijd, weet je, in het voetbal had ik altijd het maximale uit mezelf, weet je wel. En dat heb je nu weer. Je wil dat heb ik nu weer. Of je doet het of je doet het niet. Ja, weet je wel? En dat heb ik met alles. Ja. In juni gaan de eerste torens in de bouw. Ja. Ja, dus en in totaal hebben we op 1 project, Icon is ons bedrijfsnaam, in 1 project hebben we 8 torens. En wat ga je precies doen dan? De torens? Gewoon echt appartementen en winkels en restaurants. Commercieel vastgoed. Commercieel vastgoed. En jouw rol zeg maar in dat hele... Ik ben gewoon medeoprichter van ja. En dus ik ben gewoon een van de directeuren zeg maar, van het bedrijf. Ja. En van de week, 2 weken geleden was ik er ook. En hebben we 3 dagen echt pure zeg maar, campagnes gedaan, weet je wel, van... En dan was de sales office was ook klaar en er stond ook die maquette van de eerste dus toren. Begint het echt gewoon... Ja, nu is het begonnen, weet je wel. En dat is leuk. En dan zie je gewoon waar je 2 jaar lang, bijna ruim 2 jaar voor hebt gedaan, weet je wel. En dan voel ik mij gelukkig, weet je. Waar ik toch echt benieuwd naar ben, is waar komt die drive vandaan om op dergelijk topniveau te presteren? Is dit honger naar meer of is het om iets te bewijzen? Of kun je alleen zo succesvol zijn als je doet wat je echt leuk vindt? You want to prove wrong to them? Yes, 100%. Yeah? 100%. You know, I think I'd be lying if I didn't tell you that one of the things that drives me, besides gratitude and guilt, no question do I want to stick it in the mouth, stick it right to the parents and teachers who slept on me, who didn't understand what I was about, who talked shit. Not I want to hurt their feelings or make fun of them. I just want them to say, I was wrong. I didn't see what he had. And do you feel it every day, that drive? Is that... Mm-hmm. When you get shit on from 5 to 15, and when you don't have a lot of stuff, and when the world's telling you you're losing, and when your parents do a good job and don't hand you everything, you fucking never lose that hunger. I'm hungrier right this second than I've ever been in my fucking life. We're talking about the road to success. Okay. Yeah? Adversity is the road to success. When you're hungry, you have to hunt for food, right? Being a short male, adversity. Not being good looking, adversity. Being a bad student, adversity. Not having money, adversity. Tom Brady, who I hate. Why? Because I'm a huge Jets fan. Yeah. Tom Brady went on to become one of the best quarterbacks of all time, and he was the backup quarterback in college. Yeah.
He went in the 6th round. That's adversity. Yeah, you must feel it. 100,000%. But that's one thing. It is the thing. Yeah? If you want to talk about success, success is predicated on effort and ambition. Where does that come from? It comes from adversity. 5 top rules for you from success, if you had to say. Self-awareness. Yeah. Number 1. If you don't know who you are, you're finished. I could wish to be somebody. It's a difficult thing for a lot of people. We all know a lot about ourselves that we never say out loud. I'll give you an example. I think I'm unbelievably selfless. The reason people like me is I do so much good, but it's because I'm selfish. And nobody wants to say they're selfish. But I am, because I can't function if I'm not happy. How can I do anything good for my family or my community unless I'm happy? You know why I'm bringing so much value? Because I'm happier than most people. You know why? Because I don't give a fuck what people think about me. Yeah. But I talk a lot more about this. And what do you mean? Mindset. Mindset, yeah. It matters. This is the operating system. Yeah. People spend more time updating their phones than updating their minds. This is it. Is your perspective right? Mm-hmm. Are you happy? Are you putting yourself in a position to succeed? Yeah. There's only one way you can be a workaholic. You love it. You have to. You have to focus on, do you like it? From 7 a.m. to 11 p.m. Do you love it? Yeah. But you have to do also different things. I have 2 children. Me too. A wife. How do you keep the balance also in life? That is communication. Communicate. Yeah. Because things change. Yeah. Things change. So what's working for me now is on the weekends, I'm all out with the family. Yeah. And I'm that's for sure. For the weekend, then it's family for sure. time. And that's already 100 days a year. Yeah. I'm taking 1/3 of my time, minimally, with the family. Now, by the way, some people want to spend 80% of the time with the family. Mazel tov. Yeah. You do you. Yeah, for sure. How many hours do you work at a day? 15? 15? 15? But how do you keep the right focus then? If you work 15 hours a day? Because I love it. Because I'm in my, I don't know music well, but like the crescendo moment, like ding, like that bing, I don't know what I'm doing right now, but like I feel like I'm living my life with a perfect pitch. Like I'm doing exactly what I should be doing. And when do you know that? Here's what I can say. Yeah. I don't know if you know when you've hit it, or how do you know when you found it? Yeah. But I think you know when you don't have it. I think if you ask somebody, are you in a perfect spot right now? A lot of people can answer no. Yeah. And I don't know. Look, I'll tell you something else. I keep things unbelievably basic. Mm-hmm. To me, happiness is about doing what you want to be doing. Mm-hmm. Too many people focus on the money, the things that come along with it. Yeah. I think you have to focus on the process. The single biggest reason most of the entrepreneurs of this generation will fail is because they wanted to fast. Because we live in a world now that everybody looks at their Instagram feed and they see just all checking what other people it's are all doing. FOMO. It's all they be. see their friends in Ibiza with champagne and pretty girls, and they're like, shit, if I can make some more money real fast, I can go to Ibiza next year and I can be with that champagne and pretty girl. Yeah. Stupid. It's doing many things wrong. Number 1, you're letting somebody else dictate you. Yeah. You're worried about your friend Charles. The fuck does your friend Charles have to do with you? Yeah. Got it? Take it. It's all about impatience. So patience is an incredibly important pillar. And work very hard every day. Work very hard, each and every day a lot, if you want very big things. Als ondernemer wil je snel groot succes behalen. Helaas heeft dit toch vaak meer tijd nodig en zul je toch echt geduld moeten hebben. Zelfkennis, mindset zijn hiervoor cruciale factoren. Maar wat misschien wel de belangrijkste drijfveer is, de kracht die wordt geput uit tegenslagen. Wat zorgt voor net die extra stap naar het grote succes. Geluk kent 2 dingen. Weet je? Ik bedoel, je hebt geluk in de business waar je mee bezig bent, weet je? Waar je volle passie in stopt en dat er dan iets uitkomt wat het maximale is. Ja. Dat geeft mij geluk, weet je? En ik voel me daar ook een bevoorrecht mens in, weet je wel. Het is niet voor iedereen weggelegd. Dat weet jij voor elkaar krijgen. Je moet het wel doen, weet je. Ja. Je moet wel laten zien dat je het ook echt wil. Ja. En ik geloof heel erg in van, als je iets echt wil, dan kan het ook. Ja. Weet je? En dat is de ene kant geluk. En je hebt natuurlijk ook het geluk in de liefde, weet je wel. En als dat niet klopt,
Ga dan maar een voetbalwedstrijd spelen. Dat werkt niet, hè? Dat werkt niet. Toch, je kopje is niet leeg, weet je wel. Ja. Je kan niet denken, je hebt stress. Ja. En dan werkt het niet. Maar dus. hoe hou jij die balans? Want je bent super druk met voetbal, je bent daarnaast nog een ondernemer, je hebt kinderen, Ja, maar je hebt een vrouw. Het belangrijkste is dat je kijk, Jolante is ook heel erg ondernemend, weet je wel. Maar dat scheelt wel, dus begrijp je. Die begrijpt mij, weet je. Die weet wat ik wil. Ik weet ook wat zij wil, weet je. Ja. Zij wil ook het maximale. In dat opzicht zijn we precies hetzelfde. Ja, ja. Zij wil ook het maximale uit de carrière halen. Ja. Ja, daar is ze mee bezig. Ja. En dan moet je het ook elkaar gunnen, weet je wel. En er is genoeg tijd. Tegenwoordig, wat hebben we niet allemaal, weet je wel. Ja. Als je een keer 4 weken niet bij elkaar bent, oké, je hebt FaceTime, je hebt Skype, je hebt een hele mikmak waar je Je kan kunt elkaar zien. communiceren. Het enige wat je niet kan, je kan elkaar niet aanraken. Ja. Maar goed, weet je, dat is ook wel weer spannend. Met het restaurant? Het restaurant gaat goed. Qua concept hebben we wel veel veranderd ten opzichte van vorig jaar. Wel live muziek, Ja. maar gewoon meer op de achtergrond en meer dat mensen gewoon echt kunnen genieten van het eten. Weet je? Want het eten moet natuurlijk wel het meest belangrijke zijn van je restaurant. Want zo'n restaurant, is dat ook altijd een droom van je geweest? Ik heb een passie voor koken. Ja. En ik vind koken geweldig. En ik heb altijd gezegd, als ik klaar ben met voetballen, dan wil ik een restaurant. Nou, ik ben nog niet klaar met voetballen, maar dit kwam op mijn pad. En de locatie kwam op mijn pad. Ja. En toen dacht ik van ja, weet je, dat kan ik niet laten Dit is lopen. nu het En moment ik moet om- het moment. Weet je, soms dingen gebeuren allemaal met een reden. Weet Ja. je? En als je ergens tegenaan loopt, ja, dan moet je ervoor gaan. En ik zag nog wijn. Ja, mijn eigen gewoon je wijn. eigen wijn. Mijn eigen wijn. Ja, op een gegeven moment leerde ik een jongen kennen. En die had zijn eigen wijngaard in Toscane. Fabio Cordella. Ja. En die was bezig met voetballers om een samenwerkingsverband te creëren en om hun eigen wijn te geven. Nou, hoe vet is het als je, Ja, tuurlijk. als je eigen Kon je wijn, eigen fles eigen afstaan. wijn hebt, weet je. En als ik nu kijk, zeker nu in combinatie met mijn restaurant, weet je, waar mijn eigen flessen gewoon echt Geschonken worden. eruit vliegen als een gek, weet je. Ja, ja. Dan weet je ook weer van, ik heb het niet voor niks gedaan. En hij is nog lekker ook. Dat is Ja. wel belangrijk. Hè? Ja. Heb je nog mooie andere projecten waar je zegt van oké, ik ben nog met hele gave dingen bezig? Nee, Deze- dit is eigenlijk wat ik nu... Kijk, ik wil ook niet... Ik heb eigenlijk mezelf een beetje gestopt, weet je wel, nu. Omdat ik dan? wil ook Dat niet je te te veel veel aan mijn hoofd hebben, weet je wel. Focus. Zorgen dat je de dingen Focus die bij je de pakt- juiste dingen afmaken en dan weer op naar de volgende. Als je zegt Wesley, 5 jaar, wat, heb je iets notjes dat je zegt van ja, dat wil ik nog wel gewoon... Als ik nu moet zeggen van, weet je, over 5 jaar trainer of een succesvolle Ja? businessman, dan kies ik voor best een Ja? succesvolle businessman. Dus, V-sport, V-sport, sport eten in combinatie met V-sport. ja, Econ, ja, een Turks bedrijf in Istanbul. ja, Heb ik Chacha, het restaurant. ja. En ik heb mijn voetbal nog. Dus het is wel even genoeg. Het is wel even Genoeg te doen, Ja. of niet dan? Ja, zeker. Ja. Ook Wesley bevestigt hoe belangrijk focus is om het maximale eruit te halen. Maar ben je ook bereid om het de aandacht te geven die er werkelijk voor nodig is? Volgende week in The Road to Success spreek ik met Mr. Probz over hoe zijn tegenslagen ervoor gezorgd hebben voor het maximale te gaan. En vertelt Joseph Klibansky hoe hij social media slim gebruikt om de Picasso van deze tijd te worden.